kijkers, van harte welkom bij een nieuwe aflevering van Bij de Notaris. De rentevoeten staan historisch laag. En dan kan het interessant zijn om een openstaand woonkrediet te herfinancieren, te herbekijken, zeg maar. Ja, notaris Maarten Duitschaver, u weet daar alles over. Ja, is het aan te raden om dat te herzien? Wel, dat kan zeker interessant zijn, maar je moet dan wel het totale kostenplaatje gaan bekijken. Het is zo dat je enerzijds moet je kijken naar wat betaal ik aan mijn oude bank. Anderzijds moet je kijken wat zal ik betalen aan mijn nieuwe bank. De eerste belangrijke kost is de wederbeleggingsvergoeding. Dat is een kost die aangerekend wordt door de oude bank. Het is een soort schadevergoeding omdat je in feite die oude bank vervroegd terugbetaalt. En gelukkig is dat wettelijk bepaald. Dat is bepaald op 3 maanden interest op het bedrag dat je uiteindelijk vervroegd terugbetaalt. Je moet rekenen op ongeveer gemiddeld 1000 à 2500 euro. Anderzijds gaat de nieuwe bank je ook wat dossierskosten aanrekenen. Reken op een paar honderd euro, afhankelijk van bank tot bank. En eventueel zal je ook moeten rekening houden met de kosten voor de aanpassing van je schuldsaldoverzekering. Ja, als je die hebt. Dat is wat de bank betreft, maar je moet ook langs bij een notaris. Misschien vergeten de mensen dat. Dat kost dan ook weer wat geld. Ja, er zijn 2 nieuwe akten die moeten opgemaakt worden. Er is het nieuwe hypothecaire krediet dat moet worden ingeschreven op het hypotheekkantoor. En de 2e notariële akte is de akte voor de schrapping van de oude hypotheek. Want de nieuwe bank wil enkel de 1e hypothecaire rang. Die 1e hypothecaire rang zorgt ervoor dat zij als 1e wordt uitbetaald als de eigendom ooit zou moeten verkocht worden wegens wanbetaling. Dus de notaris heeft wat huiswerk te doen. Hij moet daarvoor betaald worden, uiteraard. Hè? Aan de notaris betaal je natuurlijk enerzijds het ereloon en aktekosten. Die betaal je aan de notaris zelf. Anderzijds moet de notaris ook zorgen dat de registratierechten op de nieuwe hypotheek geïnd worden en betaal je ook de kosten voor het hypotheekkantoor aan de notaris die dat dan zal doorstorten aan de bevoegde overheden. Concreet bijvoorbeeld bij een nieuwe hypotheek van 150.000 euro en de schrapping van de oude hypotheek van 150.000 euro kom je ongeveer op een bedrag uit van 5.300 euro. Het kost toch geld? Je moet ook een en ander doen, langs bij de notaris en zo. Ik zou durven zeggen, laat het gewoon zoals het is, of niet? Het is zeker de moeite waard. In feite, telkens als het verschil tussen de oude en de nieuwe rentevoet 1-2% bedraagt, moet je in feite de oefening maken. En je kan daarvoor gerust beroep doen op je notaris die je daarbij kan helpen. Dankjewel voor deze deskundige uitleg, Maarten Duitschaver. Zo, dat was het voor deze keer. Hopelijk heeft u een en ander opgestoken. En ik zie je graag terug in een van de volgende afleveringen van Bij de Notaris.